Zeg hallo en blijf op het pad. Dat klinkt vriendelijk en gemakkelijk, zeker uit de mond van de altijd enthousiaste Bram Tankink. Op de wedstrijddagen is alles strak geregeld, maar de organisatie wil ook dat het in de aanloop naar het WK op de gravelpaden allemaal goed verloopt. In het voortraject, als er verkenningen gedaan worden, dat er niks gebeurt, dat mensen begrip voor elkaar hebben. En om dat te benadrukken starten we vanaf maandag een internationale campagne met de parcoursbouwer in de hoofdrol. Op 11 en 12 oktober is het WK Gravel hier in Zuid-Limburg. En deze borden met de gravelcode zie je overal langs de route staan. Dat die gravelaar die snelheid aanpast, dat we gewoon wat vriendelijker worden ook op de paden. Dat is gewoon heel belangrijk. We zien ook steeds meer wandelaars. En dan is het fijn dat je niet zeg maar als een dolle stier voorbij komt vliegen op het moment dat er een wandelaar wandelt. Want dan ga je geen respect kweken voor elkaar. Vriendelijk zijn voor elkaar en uiteraard ook vriendelijk zijn voor de natuur. Bijvoorbeeld onderweg niets weggooien. Ja, dat lijkt mij vanzelfsprekend. Helaas is dat niet voor iedereen vanzelfsprekend, maar dat doe je niet. Je gaat ook niet in je eigen tuin zitten en al je afval in de tuin flikkeren. Ik bedoel, dat zijn bepaalde dingen. Ik hoop dat iedereen die opvoeding heeft meegekregen. En dat geldt ook in de wedstrijd, voor de amateurs als ook voor de hardrijdende profs. Wie zich niet aan de regels houdt, ziet de eindstreep in Maastricht niet. Er zijn bepaalde litterzones, dat zijn afvalzones in de wedstrijd. Daar mag afval, zoals bidonnetjes of wikkels van repen, daar mag dat gedumpt worden, gegooid worden. Dat ruimen wij ook meteen op. Maar daarbuiten gooi je niks weg. Als het gezien wordt, word je gedisqualificeerd. Nou, ik denk fantastische regel.